Maar hoeveel mensen ben je er? Nou, ben je mij sowieso met 12 maanden ben weer al hier per vergadering van mij ook andere hoen en wat regelingen doen. En dan naar binnen wat omheen, gezelligheid, wat mensen komen al hier wat. Dus alleen wat mensen gezellig man. Ja. Hoeveel bussen hebben je er staan? We gaan nog een kanon hebben en we gaan momenteel nog 22 bussen hebben we nog. Dus mooi zaad. Ik heb van de week dat begrepen dat ze net meer zitten mochten met mijn kanon, maar wij dat nog wel leren dan? Nou weet ik niet, maar we doen het gewoon stiekem en we surfen zelf wel. Ja. Ja. Maar doe haast de leiding al een beetje, want ik denk bij gewoon van ja, je zit toch wel een beetje gevaar aan. Maar stond het alleen nog in de gaten hoor, doen dat met de hele groep? Nou, we doen met de hele groep alleen lint, dus ze mij net voorbij komen, net bij het vuur komen, want we willen alles wat iets bij, want er net tussen trokken in, we willen het zo veilig mogelijk houden. Ja. Dus daar kan er hopelijk niks gebeuren. Maar ik zie dat Jim al je doet mij beschermen op eerder om herinneren dat in de jeugd, dat docht hij dat ook al eer? Dus sommige jeugd dat wel, maar het meest nog net. Maar dan moet ze de hand gaan in voor de heren. Ja. Als ik hier me nou omdraai, dan zie ik hier een caravan staan. Nou, en de nodige biertjes die staan hier ook weer. Ik ga deze ekkeltje daar maar bezig weer. Ja. Je bent net let ondergaan. Nee, we zijn net let, nee. Je moet er mooi met bij je wezen. Dat hoe lang zit hij hem trouw, Joert? Ah, weet je, ik denk nog 4 uur, 6 uur gaat het wel op en dan zien we wel. En dan ben je met dezelfde groep, zit je hem dan tot direct uit? Ja, nou, dat verschilt al even wat, maar misschien komen de jongens op stap, komen we al even binnen komen en dan wel even samen een pilsje. Verrassend dichtbij. RTV